Dit is het eerste gebouw in Dokkum waar een oude huisnaam op een gevelkamer is. En die huisnamen die zitten overal in Nederland op alle huizen. Maar in Dokkum ben ze op een of andere vreemde manier uit het beeld verdwenen. En wij proberen met deze actie om weer een aantal wennings in Dokkum te voorzien van zo'n mooie namen. Het gebouw onder de supermarkt had de naam de 3 Witte Leliën kregen, omdat het jaar tiert een oren functie hier. Hier weer toen om 1600 al een bierbrouwerij. En later is dit een koffiebranderij was, maar oorspronkelijk weer het een bierbrouwerij. Nou, en al dat soort brouwerijen en herbergen hier al je namen om zich te onderscheiden van oren natuurlijk. Hè? Omdat er geen huisnoemers zijn, ja, je wil je onderscheiden. Dus je gaat een uithangboord of een naam op een gevel en dan zeg je ja, ik ben de brouwer in de 3 Witte Leliën. Daar mag je spul lossen of daar mag je wezen. Zag je dat toen? Ik had dat krijg jongen, dat kan ik hier wel zien. Dus. En wat er nou op zit, dat kan ik net zien, maar ik laat niet in de krant. Wat vind je ervan? Nou, ik vind het wel mooi. Ja, wat oud, ja. De 4 initiatiefnemers van het Hoersnamenproject willen lekker orenpannen in Dokkum voorzien van een naam. Nou, dat hadden we van 1580 tot 1750 ongeveer. Nou, dan zit je samen bij de 80-100 namen. Maar dat ken je al je net waar in Dokkum. Dus daar komt ik naar bij, want net elk huis is geschikt. Hè? Er zijn huizen die zijn veel te modern, dus dan past zijn naam helemaal net. En er zijn ook huizen die zijn zo mooi, die moet je net vernielen, maar nog weer een naam erop te kalkje. Dus het is wat uitzieken, wat past, wanneer en willen de mensen mij doen natuurlijk. Dat is het echt nog van een punt. Het moet zo zijn als de mensen terugrennen door de stad en die zien naar de etalage en naar het verkeer, dat die het net in de gaten hebben. Maar als ze stilstaan blijven en ze zien hem beneden en ze zien ze naar boven, dan valt het op.